Natuurlijk wisten wij dat Bono in town was, maar die heeft de aandacht weggehouden bij Tina Turner. Ja, dit is zo'n leuk verhaal. Ik heb toestemming om het te vertellen. Ik was dit weekend, had ik een dinertje en ik zat met Janine van der Ende te eten. En die zei, nou, dit is een leuke avond, zei ze. Maar gisteren hebben Joop en ik Tina Turner op bezoek gehad. Ik zeg, wat? Ja, echt waar. Tina Turner is vrijdagavond naar Nederland gekomen. Heeft bij Joop en Janine thuis gegeten. Heeft de tuin gezien. Daar hebben ze met haar man 5 uur gezeten. En dat heeft natuurlijk alles te maken met dat Joop een musical aan het maken is. In samenwerking met Tina Turner over haar leven. En Janine had haar nog eigenlijk nooit ontmoet. Dus ze had iets van, ja, kom gewoon lekker naar Nederland. Kom bij ons eten. How about next Monday? Ja, dat is fantastisch. Heb je gewoon Tina Turner in je huis. En ik zeg, heb je foto's gemaakt? Misschien. Nee, zei Janine. Dat doen we niet. Maar Tina Turner was dus in Nederland afgelopen weekend met haar man. En heeft een fantastische avond gehad.